Hoi, deze aflevering gaat over het klassificatiesysteem. Dat is een systeem waarmee aangegeven wordt wat de moeilijkheidsgraad van een route is. Ik ben daar zelf ook bij betrokken, maar ik heb iemand anders uitgenodigd om het verhaal te vertellen. Dat is Erik Kuyt, hij is projectleider bij de NTFU en ik ga hem een aantal vragen stellen om duidelijk te krijgen wat het nou allemaal precies inhoudt. Nou, er zijn een aantal redenen om het klassificatiesysteem nu te introduceren. Dat heeft te maken met het huidige routenetwerk eigenlijk zoals het hier ligt. Het zijn allemaal vrij eenvoudige routes. Vanuit de markt en zowel uit de sporten zelf is de vraag naar wat technische routes. Maar die moeten dan wel goed aangegeven worden. Men moet wel weten men moet op voorbereid zijn wat men kan krijgen. Daarnaast hebben we te maken met een stukje verantwoording, dus er gebeuren wat ongelukken in het bos. De terreineigenaren die willen een beetje die zitten met die aansprakelijkheid. En door het klassificatiesysteem te introduceren, wordt er wat meer risico, CQ, aansprakelijkheid bij de sporter zelf gelegd, omdat hij een bewuste keuze gaat maken om een bepaalde route te gaan rijden die een bepaalde klassificatie heeft. Ja, het klassificatiesysteem heeft echt wel gevolgen inderdaad voor de manier waarop routebouwers ontworpen worden. Men gaat nu rekening houden met het systeem. Men kan goed aangeven dat er moeilijke routes zijn, maar ook makkelijke routes. En de algemene makkelijke routes, met name voor de greffelaars en voor de mensen die niet zo erg houden van het bochtige draai, kunnen we dus aangeven ook met kleuren. Net zoals dat we heel erg met moeilijke routes gaan werken. Hier een voorbeeld van. We hebben hier een voorbeeld van de 4 kleurensystemen. Nou, groen heel makkelijk. We gaan naar blauw. Dat zijn eigenlijk de normale routes op dit moment. Dan moet je ook denken aan de bochtige singletracks. Niet al te uitdagend. Ga je naar meer uitdagingen toe, dan hebben we het rode systeem in zitten. En als laatste het zwarte systeem. Het rode systeem zullen we vaak terug gaan zien of een kleine ronde of parallele paden. En het zwart zien we straks echt terug in de parallele paden waar echt moeilijke secties in zitten om mensen goed uit te dagen en hun skills te kunnen verbeteren. De NTVU heeft de criteria opgesteld samen met een expertgroep MTB. Die criteria zijn vastgelegd in een beoordelingsformulier. En dat beoordelingsformulier wordt gebruikt door inspecteurs die het land ingaan en de routes beoordelen. En aan de hand van het formulier volgt er een criteria uit waaraan de route voldoet. Dat geeft een klassificatie aan en uiteindelijk is de NTVU die daar nog een laatste stempel op geeft om het officieel toe te kennen aan de route. Op dit moment hebben we 6 inspecteurs die dus de routes gaan inspecteren door heel Nederland. Ze zorgen dat de klassificatie zeg maar, op een goede manier gebeurt, op een rigide manier gebeurt, dat het allemaal gelijk is. Moet de groep van inspecteurs niet te groot zijn. Dus wat ik al zei, we hebben 6 inspecteurs. Die hebben regelmatig met elkaar overleg. En daarmee zorgen we dus dat er op een gelijke manier geclassificeerd wordt. Feitelijk zou de onderhoudsgroep een herklassificatie moeten aanvragen bij de NTFU. Sowieso gebeurt dat 1 keer in de periodiek, 1 keer in de 3 jaar dat er een route wordt hergekeurd. Maar bij wijzigingen tussendoor is het een kwestie van aangeven bij de NTFU. Dan wordt er een inspecteur toegestuurd en wordt je opnieuw geclassificeerd.